Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal. Hier ben ik dan in Suriname bij het Dr. Frank Esset Stadion, daar waar het gaat gebeuren vandaag. U weet het, historische feiten deze dagen in Suriname. We gaan niet de hele riedel aan u ophangen meer in Europa waar u zich ook mogen bevinden. Maar ik sta hier bij 3 giganten, 3 helden uit de Surinaamse voetbalhistorie. En u kent mijn motto, ere bij leven en niet bij dood. En ik zal geen enkele kans voorbij laten gaan als ik deze mannen zie om ze aan te schieten, met ze te gaan praten. U moet zien hoe ze staan. Het zijn mannen met status, het zijn mannen met stijl, het zijn mannen met autoriteit, het zijn mannen met een geschiedenis. Hij zegt dat hij gaat uitglijden, maar ik zeg het nogmaals, wij moeten zelf onze helden eren. Want niemand gaat het voor ons doen. En ik zal geen enkele kans, dames en kijkers, voorbij laten gaan om onze helden te eren. Van rechts naar links bij u thuis. Ik denk van links naar rechts. In elk geval hebben we de heer Rookolof, de heer Ray Wimpel en ja hoor, hier de man die van een knikker een bewonderenswaardig object maakt op een groene mat. Edwin Schaal. En heren, ik groet u vol nederigheid, vol beleefdheid en vol eer. We groeten ook, ja. Dank u wel. Dank u. U bent welkom. Het moet hier roken, maar we zijn... U verdient het, u verdient het, u verdient het, u verdient het. Wat verwacht u van de wedstrijd vandaag? Suriname tegen El Salvador. Mijn verwachting? We moeten winnen. We hebben geen keus. Ja. We moeten winnen, maar geen keus. We hebben geen keus. Als we verder willen gaan, moeten we winnen. Mogen we dit moment nu al als historisch beschouwen of na de wedstrijd? Nee, dit moment erin. Dit moment erin? Ja, ik leef al een hele tijd met... trouwens, dit is Suriname. Dit is Suriname. En we zijn 50 jaar. En we zijn 50 jaar. Oké, dan. Het enige wat we kunnen doen is vol liefde, vol inzet. Dit gaan bereiken wat misschien eerder mogelijk was. Maar we komen er. Fantastisch. Ja, we zijn trots op de jongens. Ja. Dat we ook zijn, we zijn trots op ze allemaal. We zijn trots op onze eigen mensen hier, want deze zijn gebleven. Ja, ja. Absoluut. Rookolof, nee, gaat u nog niet, rent u nog niet weg. We hebben nog 1 seconde van u nodig, Rookolof. Een icoon als trainer. Is zo uit het hoofd. Graai ik en dan zeg ik dat u Robin Hood onder uw hoede heeft gehad. Het voetbal van toen en nu, in een notendop. Nou, het verschil, kan je zeggen, breed genomen is dat wij vroeger over bijzondere persoonlijkheden beschikten. En die persoonlijkheden zorgden ervoor dat er een goede collectief ontstond. Nu heb je dat de spelers van nu niet zulke grote persoonlijkheden zijn. Ze zijn afhankelijk van de visie van de coach, de coaching van hun leider, de coaching van hun trainer. Ze zijn geheel afhankelijk daar. Van de inzichten van de coach. Ja. Dus dat is het verschil. Het individuele is een beetje op de achtergrond getreden, zegt u. Helemaal. Jammer of? Ja. Dus coaches gaan heel harder moeten werken aan individualisering om spelers individueel te ontwikkelen. Want dat ontbreekt. Ja, ik ga u niet langer ophouden, want ik heb 1001 vragen voor de komende 100 jaar. Maar dat bespaar ik voor de volgende keer. Meneer, El Matador de Voetbal, de meester hemzelf van het Surinaamse voetbal, Edwin Schaal. Wat een granie, wat een eer. Ja, dankjewel. Meneer Schaal, nee, Zeg winnaar. Winnaar, dank je. Schaal? Oké, winnaar. Ik maak me groot. Een historisch moment. Je hebt deze momenten in je carrière ook al eens meegemaakt, maar dit is bijzonder en special. Wat verwacht je? Nou, ik verwacht niets anders dat ze dus die doelpunten maken, want ze krijgen te veel kansen. En die kansen moeten benut worden. Dank u wel. Dank u wel. Dat is het enige wat nog ontbreekt. Het collectief gaat wel. Een paar moeten nog helpen verdedigen, maar voor de rest is het de afronding. Ja.
En dat is een probleem. Dat is een probleem. En ik hoop dat die mannen eraan werken, maar ja, ik heb geen geloof daarin dat ik ga werken om doelpunten te maken. Mooi. Als de bondscoach of SVB een beroep op je doet en zegt, meneer Wienerschouw, we hebben uw inzicht nodig, u bent er nog, u bent een encyclopedie, u bent hoe noemen ze dat, een reservoir aan ervaring. Kunt u ons helpen? Wat zegt u? Helpen met wat? Met bijvoorbeeld, net wat meneer O'Connor gezegd heeft, individualiseren van het sterker maken van individuele spelers in het collectief. Ja, nee, ik ben 82 jaar geworden, dus het is mooi genoeg. Bent u al 82? Ja. Ik had u 20 jaar minder gegeven. Ik ga u bedanken, heren. Ik wens u Heren bedankt, jawel, zeker. Dankjewel. Jawel. En kijkers, ik heb geluk. En dat geluk kan ik niet op dat ik deze 3 iconen naast elkaar meemaak en zie dat zij hier naar deze wedstrijd gaan. Uit eerbied, kijk, voor wat ze allemaal voor ons gedaan hebben, het Surinaamse voetbal, de Surinaamse sport, mogen ze een shortcut nemen, een applaus waard. Het is gewoon geweldig, Jawel, het is applaus. fantastisch, het is gewoon, ik weet niet, grandeur. Het is prima formidabel. Ik ben daar blij om. Kijk, een andere icoon. Goede Wacht. Meneer Goede Wacht. Kijkers, weer een andere Surinaamse voetbalheld. Een andere Surinaamse voetbalicoon. Meneer Goede Wacht van Wakafafi. En je ziet eruit alsof je net uit de kleedkamer gerold bent. Ja. We gaan voor de overwinning. We gaan voor de overwinning. Ja, zeker. Hoeveel denkt u dat het wordt? Wanneer bent u tevreden? Al is het een 2-0 ben ik tevreden. 2-0 bent u tevreden? Jawel. Ik ga u niet te lang ophouden. Ik ga u heel veel succes toewensen. En ik hoop dat ik u na de wedstrijd weer mag spreken. Jawel. Abo. Graag. Oké. Edward, Goede Wacht van de legendarische Goede Wacht van Tuna. Deze man was een doelpuntenmachine. We gaan er even uit. We zijn zo weer bij u terug, kijkers. We zijn zo weer bij u terug, lieve kijkers. Tot zo. Dames en heren kijkers, hier staan we dan weer. Iedereen leeft mee. Iedereen. Klein, groot, oud, jong, lang, zwart, kort, weet ik veel. Zelfs de politie acte de présence gegeven op deze belangrijke dag in Suriname. Beambte, goedenavond. Ja, goedenavond. Het wordt, ik hoop dat de camera het geluid u opvangt. Het wordt een geweldige avond vanavond. Ja, absoluut. Het wordt een geweldige avond. In Surinaamse termen zouden we zeggen tussen haakjes, we kotten billen. We gaan ze een pak slaag geven vandaag. Omdat ik het niet kan verkroppen dat zij ons nationale volkslied hebben uitgejouwd en dat kunnen we absoluut niet pikken. Ik ben trots op u. Dus vandaag moeten we keihard er tegenaan gaan. Tevens betekent het dat wij Suriname weer op de wereldkaart zetten. En het kan verder betekenen dat we nu daadwerkelijk de toetreding krijgen tot wereldkampioenschappen. Dus, ik durf geen woord tussen te stoppen. Fantastisch te zijn. Nog één laatste vraag, beambte. Hoeveel woorden denkt u? En u mag hier met de internationale kijkers in Nederland, in België en Frankrijk praten. Kijkers overal, duimen jullie voor Suriname, bidden jullie voor onze Nacho. Want wij gaan ervoor en we gaan zeker met 2-0 winnen. 2-0. Let's go, Nacho. Ik hou je eraan. Let's go, Nacho. Dank u wel, beambte. En werkt u fijn als u gaat werken en geniet van de wedstrijd. Dank u wel. Kijkers, u hoort het. De politie is je beste kameraad. En u hoort hier, sympathieke agent die zegt, we gaan ervoor. Let's go for Nacho, zei hij. Was dat die slogan? Dus we are going for Nacho. We gaan even kijken, de mensen komen in grote getalen hier naartoe. We gaan even hier deze drukke straat oversteken. Kijken als er een paar mensen nog kunnen vinden. Goedendag meneer. U bent met uw paraplu lekker aan het oversteken. Wij zijn van Cultuur TV Internationaal, dus Cultuurtelevisie Internationaal. U gaat naar de wedstrijd Suriname tegen El Salvador. Zeker. Kijk daar. Ja, Suriname. Wat verwacht u? Ik denk Suriname 2-1. 2-1. En u bent alleen of u bent met gezelschap? Ik ben met een stel vrienden, we zitten apart. Het was moeilijk om kaarten te vinden. Oh, dus jullie hebben iets geconstrueerd? En... Ja, ik heb toch een kaart gevonden om naar binnen te gaan, dus ik ben heel blij. Het weer, is dat mooi voetbalweer of is dat een beetje moeilijk? Perfect. Het veld gaat snel zijn. Dank u wel. Dat is goed voor ons. Dank u wel. U bent meneer? Ik ben meneer Ram. Meneer Ram, dank u vriendelijk. Geniet van de wedstrijd. Ja. Goed.
Het is niet voor het publiek. Nou. Goed, kijkers. U hoort het, deze meneer, die leek op meneer Abena. Die wilde graag hier staan, maar de agent zegt dat nog niet mag. Misschien mag het straks wel. En als je dat ook niet. Daar, meneer Frank, de auto daar. Meneer Frank, is voor de VP van die pit. Ik zeg als het je lukt, dan mag je dat doen. Wat een aardige agent. Nou, in ieder geval, we gaan, voordat u oprijdt, u gaat natuurlijk ook naar de wedstrijd. En u gaat heel snel daar parkeren, maar wat verwacht u vanavond? Kan ik even snel... Ja, Suriname moet uiteraard winnen. Ja, dat verwacht absoluut. u. Maar dat gaat het ook gebeuren? Ja. Oké, let op het verkeer. Succes. Ja. Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com for the generation then.